Ja, steek me in, boys! Allemaal in steken! Je moet dat dan doen! Ja. Sind die Jungs van de graaf. Ons wereldschap dat heeft, zien wij de Ja, ik denk veel gelijk. Goedemiddag samen. Goedemorgen samen. Gezuurd. Dit hebben we een paar keer gerepeteerd in de afgelopen dagen. Maar toen stond Geert er niet. Allemaal van harte welkom op de residentie van onze stadsprins Bas de Eerste. Heren van het Raaf, je mogen ontbinden. Ze liggen dan achter. Allemaal van harte welkom op het traditionele Vlaghijsen 2019 bij onze stadsprins Bas de Eerste. En het Raaf heeft dit jaar een jubileum, want al 2 keer 11 jaar, 22 jaar in totaal, doen we dit Vlaghijsen bij de stadsprins. En je moet dat eigenlijk zien als het cadeau van het Raaf aan onze stadsprins. En tegelijk, eerder excuus dat we kunnen hebben om een feestje te vieren, dat pakken we ook heel graag aan. Hooglustigheid. Mogen ik vragen om even hier op de bühne erbij te komen. Met uw adjudanten uiteraard erbij. En als onze stadsjeugdprins met zijn adjudant ondertussen al van zijn laatste keer op een optochtwagen bekomen is, wil ze dat niet verstaan, zij zou op een bühne. Of kan ze het beste afstaan? Prima. Wat hier wilt, dat zal gebeuren. Vandaag is het zoiets. Weer komen hier de vlag hijsen. En dat doen we ieder jaar in een bepaald thema. En dit jaar wordt dat thema eigenlijk voor de hand liggend. We hebben bijgezeten met de commissie om te denken van, we moeten een vlag hijsen, we moeten weer gaan verzinnen in een bepaald thema. Wat zou dat thema nu eens kunnen zijn? En daar hebben we lang over nagedacht. We hebben gedacht, we kunnen misschien gaan doen met het feit dat ze vrijgezel is. Of in ieder geval, zover onze informatie vrijgezel was op het moment dat we bijeen zaten. We zouden misschien gaan kunnen doen met zijn sporten. Ja, dat zou we misschien gaan kennen. Het met zijn sporten. Ja, wat heet er dan voor sport? Handballen, dat kunnen we misschien gaan met. Wie heette die man? De Smurfen. Oh. Veel gaan doen met de Smurfen. Hij is misschien wel, ik zou hem de grote Smurf kunnen nemen. Dat is origineel, dachten we. Ja, hij is de voorganger van de Smurfen. Dan is er eigenlijk een grote Smurf. Hij is onze voorganger. Ja, dat is 1 en 1 is 2. Dat was onze gedachtegang. Niet lang na die vergadering kwamen we hier langs en zorgen we dat meerdere lui dat idee houden. Sterker nog, dat het helemaal niet zo origineel was als dat we dachten. Nee, het bleek al lang gewoon zo te zien. Doe best, grote Smurf. Ook voordat ze prins was.
Zullen we nog een keer bijeen gaan zitten? Wat kunnen we dan doen? Nou, we hebben een leuk idee. In ieder geval, Veer hebben erom gelachen. En uiteindelijk, wie draaf, gaat het erom. Als Veer het leuk vinden, zal de rest het ook wel leuk vinden. En anders hebben we Veer in ieder geval een leuke dag gehad. Want Veer komen al jarenlang Veer bij Prinsen op de residentie. En dit jaar, eindelijk een keer, echt extra chic. Want als ze op de residentie komt bij in de Stadsprins, is dat altijd chic. Maar dit jaar extra chic, want dit is een kunstenaarsbuurt. Een vrije geestenbuurt, kunstenaarsbuurt. En iemand die daarin opgegroeid is, die moet natuurlijk een bepaald gevoel hebben bij kunst. Die moet een bepaalde kennis hebben van kunst, dacht de Veer. En wie het natuurlijk en zo wie het natuurlijk dan hoort, als ze op zo'n chique locatie is, dat ze de lui ook welkom is. Je hebt echt natuurlijk al op je eigen residentie welkom geheten. Maar ook in de Stadsvastlovensvereniging De Vlaar zei hij welkom. Onze vriend van de Heiknoters, sowieso al onze vrienden van het Raaf. De Esthetische Commissie die zich daar voor mij links, voor u rechts achterin heeft gezetteld. Wethouder Leon Geile, die ervoor heeft gezorgd dat Veer zomaar op de straat mogen staan. Denk eraan als je de volgende keer een pilke rood moet maken. Want volgend jaar wil voor weer. Ger, veilig staan. Dankjewel, Leon. Maar ik heb ook vertegenwoordigers gezien van de Staten-Generaal. Heb ik immer al een keer willen zeggen. Ik heb vertegenwoordigers gezien van de Rooms-Katholieke Kerk. Heb ik ook alle een keer willen zeggen. Ik heb heel erg veel lu gezien. En dat komt niet alleen door dit fantastische weer. Nee, maar dat komt ook omdat blijkbaar Ludig een warm hart toedragen in deze vastelovend. En ik allemaal heel erg hartelijk welkom. Maar vooral, en die drie natuurlijk goed uitgeleid. Ik zie nu pas de verre waar we goed zeggen, welkom. En iedereen een heel hartelijk welkom, maar vooral dankjewel dat je hierheen gekomen bent. Mogen we klappen? Voor uzelf dan, hè? Ja, ik zag het al, een kunstenaarsbuurt. En we verwachten dus dat dit een chic vlagheisje gaat werden. Want iemand die verstand heeft van kunst, ja, dat moet een chic persoon zijn. Die drinkt thee, zo, geen koffie, maar thee. En hij heeft dan zo de pink omhoog staan. Zo, dat idee hebben we erbij. En daarom dat we 2 schilderieën hebben metgenomen. Hoe gaan we erin? Oh. Kijk je het allemaal zien? Ik zal even aan de kant gaan. Want het is belangrijk dat onze hooglustigheid het kunt zien. Oh. Ja, dat is wat we verwacht houden. Kunstkenners niet alleen op de bühne met droog nerven. En we hebben 2 schilderieën metgenomen. We laten ze allebei even kijken. Kijk, want bij het Raaf kosten nog meute gespaard. Dat is uitgewouwen. Dat zijn originele, voor hebben ze te leen. We moeten ze terugbrengen. Maar bij het Raaf is het altijd alleen een beetje. Bij het Raaf is het alleen altijd een beetje wat ze ons uitleens. Ja, dan weet niet zeker of het nog terug komt. Wie er zien mag vreugde, zeggen ze altijd tegen ons. Maar we hebben 2 schilderieën. Hebben we hier. Hooglustigheid. Heb je geen enig idee bij deze geschilderd heeft? Heel eerlijk. Geen flauw idee. Oké. Nou, het is niet zo'n starrig begin als ik heel eerlijk ben. Maar goed, laten we eens heel even kijken. Hoe staan we hier? De Vermeerstraat. Oké, nou. Ik ga het nog een keer vragen. Heb je enig idee waar dat deze 2 schilderieën geschilderd heeft? En zal van de achternaam zal er wel Vermeer heten. Ja, klopt. De vuurnaam? Ja, ik weet hem maar niet. Maakt niet uit. Maar we staan in de Vermeerstraat en inderdaad. Dit zijn 2 heel bekende schilderieën van Vermeer. En als je gaat van technologie weet, dan weet je dat tegenwoordig kennen ze luikjes van een schilderie afhalen. En zien ze dat zo'n doek vaak meerdere keren gebruikt is om gaat erop te schilderen en dat is toch niet schoon en de kom er gaat nu zo op. Nou, die techniek die hebben we weer op deze schilderieën losgelaten. Want, inderdaad, want ik ga het even verklappen, want ik heb zo'n idee. Wat Gerrit deed werd, immers in het publiek zag je al het rechtse schilderie, vooruit gezien, het rechtse schilderie. Welk schilderie is dat? Het melkmeisje, inderdaad. Het melkmeisje. En hooglustigheid, heb je dan een idee wat hier onder dat witte stuk zit? Ik herhaal even, het is het melkmeisje. Dus wat zou dat meisje aan het schudden zijn? Als het de originele uitvoering is, zal het melk zijn. Maar Oh. als het de Raaf-uitvoering
is, dan zal het waarschijnlijk Jeger zijn. Het is zo dat dit de echte originele uitvoering is, want we hebben die luikjes eraf gehaald. En inderdaad, zie je Jeger. Maar we hebben ook nog een andere schilderie metgenomen. Ik ga even de hulplijn inschakelen. Weet je ook welke schilderie dat is? Nee, die schenkt niks, maar wie dat het schilderie heeft? Huh? Het meisje met de parel. Ja, maar je ziet het parel niet, ik snap het. Maar ook daar hebben we die technologie, ook daar hebben we die technologie op losgelaten en hebben we gekeken wie dat in eerste instantie origineel bedoeld wordt. Inderdaad, de twee meisjes van Vermeer waren toen al lid van het RAF. Het regiment Oud-Adjudant Flaris. Nu vraag ik je een simpele vraag. Ik zal het niet te moeilijk maken. Heb je hier hooglustigheid enig idee wat deze twee meisjes met elkaar verbindt? Ik zal een tip geven. Het heeft met een kleur te maken. En de kleur blauw. De kleur blauw. En het thema wordt geboren. Het thema vandaag is blauw. Blauw, blauw, blauw. Het thema vandaag is blauw en dat zult je nog meerdere keren terug horen. Blauw wie de smurfen en blauw wie op dit moment de log. Blauw wie nog heel veel dingen. Mogen ik vragen om van de bühne af te gaan, in vuur te gaan staan en vooral te gaan genieten van hetgeen wat Veer gaat doen. Probeer ervan te genieten in ieder geval. Applaus voor zijn stadsprins. En zijn adjudant.